In Rotterdam, nou eigenlijk over het algemeen hebben ze heel Nederland, ehm, zeg maar dat ze alleen naar buiten moeten gaan, alleen als het nodig is. Zoals naar de supermarkt gaan of naar werk gaan, zoals mensen die in het ziekenhuis werken of bij de politie, de brandweer. Ehm, verder is het noodzakelijk om gewoon binnen te blijven zolang je ziek bent. Zeg maar je hoest of je hebt verschijnselen, dan moet je binnen blijven. Maar moet je naar buiten, dan kan je alleen maar voor boodschappen naar buiten gaan. Verder in Rotterdam is het zo dat je bij de supermarkt moet je nu in een lange rij staan, 1,5 meter voor je houden van de andere persoon af, voordat je de supermarkt in gaat. En er mogen maar een aantal hoeveelheden personen in de supermarkt zijn, door middel van karretjes. Dus elke persoon die daarin gaat, moet een karretje meenemen. En na afloop moet je de karretje weer afgeven bij een collega van de Albert Heijn. En die maken ze grondig schoon en desinfecteren ze weer. Verder zijn er niet zoveel mensen buiten. Er zijn een aantal mensen buiten om bijvoorbeeld hun hond uit te laten. Maar voornamelijk is het heel erg leeg. In Almere is het precies hetzelfde. Overal in de supermarkten hebben de werknemers een oranje hesje aan. En daar staat op 1,5 meter afstand houden. Want wij werken hier en we moeten ook gezond blijven en gewoon rekening mee houden met ook de werknemers van de supermarkten. De school heeft uiteindelijk beslissingen genomen om online lessen te gaan geven. In het begin was het slordig, maar nu is het heel goed geregeld, omdat ieder nu meer af weet van hoe het online werken. We hebben nu dus gewoon les via de computer, via de telefoon, via een app. En daar zit onze hele klas dan in en zo volgen wij persoonlijk de lessen met video. En we hebben ook opdrachten gekregen via een schoolapp. Daar kunnen we zien wat we moeten maken en wat voor lessen we hebben. Dus dat is wel heel erg goed gedaan. Hier denk ik niet dat het echt aan de vleermuis lag. De stad waarin de virus is ontstaan. Sowieso, China is een hele compacte stad. Iedereen zit heel dicht op elkaar. Dat is altijd zo geweest. En de markten waar de vleermuizen werden verkocht, dat was niet zo hygiënisch. Mijn gevoel zegt dat het meer lag aan de hygiëne van de markt, vanaf waar het is ontstaan. Dat het zo is ontstaan, zeg maar, dat de virus is zich gaan uitbreiden naar de mens. En dat over is gebracht. En doordat iedereen daar zo compact op elkaar zit, dat het is gaan verspreiden naar mensen die ook op vakantie daar waren toevallig, weer zijn teruggegaan. En zo is het, op mijn gevoel, mijn intuïtie zegt dat het zo is verspreid. Dat het niet zozeer zeker aan de vleermuis lag, maar aan de fout van de mens, zeg maar. De hygiëne was daar gewoon heel slecht.